In de nacht van woensdag 1 op toonsje 2 april waard in Amerika voor het eerst in 53 jaar weer een bemande raket naar de maan lanceren. Beheerder Melvin van der Veen van Sterrenwachtobservatorium in Burgum, die bleef speciaal wekker om dit bijzondere moment via een livestream te volgen. Ja, het is een spannend geheel om daar zo even in te stappen. En ja, het wie echt wel let. Nou, dat wie volgens mij 11 in nergens. Ik wie eigenlijk normaal van doel op dat moment te sliepen. Maar het wie een beetje het laatste moment ik denk, nou ik zal het allemaal even zien. En ja, mijn vrouw weet er net helemaal niet eens, want de dochter moest wel weer naar school natuurlijk. Maar... Dus een laat nachtje vandaag? Ja, ik ben wel wat slieperig. Misschien geef ik wel zien. We hebben op een gegeven moment een missie voor uzelf gesteld. Althans, NASA had dat niet in. We willen graag weer naar Mars daar. Want Mars, dat is het ultieme doel, daar ooit een keer heen. Alleen nog, ja, Mars is wat vier voort. Dus eerst even oefenen op een mannen. En daarbij komt ook, en dat is natuurlijk een stukje het politieke stukje, China had ook interesse in de mannen. En nou, dan had Amerika dat automatisch ook. Nou, wat er wel zijn, het is een race tussen China en Amerika. Alleen nog, ja, we vergeten daarbij van gemaakt wel eens even dat Amerika er al west had. De aandacht voor de raketlancering pakt echt positief uit voor het observatorium. Troch dit bijzondere barren worden naar alle gedachten extra bezoekers bij de Sterrenwacht verwachten. Wat wij er hier mee doen gaan, is we gaan sowieso morgen gaan wij nog even in de grote zaal op het grote scherm naar zien. Krijg wat spectaculairder. En dan hebben wij live onze eigen mensen erbij. Die vertellen ook wat er gebeurt. Dat er rakettrappen aanstitten worden. Wat het al hierin hoort. Je kunt vragen stellen. Dus dat is hartstikke leuk om te doen.